woensdag. Ik verveel mij. Wanneer plots? Ik ben de robot van de toekomst. Zo ik uw deur heb ingetrapt, ik had dat niet mogen doen. Sorry, echt waar, sorry. Ziezo niets gebeurd. Van welk jaar komt u? Ik kom van aanstaande woensdag. En wat komt u doen? Ik verkoop afplakkers van het Rode Kruis. Even later. Bedankt. Even later. Ziezo, de deur is hersteld. Ik ben de robot van de toekomst. Ik kom van aanstaande dinsdag. Ik verkoop afplakkers van het Rode Kruis. Maar ze zijn hier al geweest van aanstaande woensdag. Dat was een keer, ik ben van dinsdag. Ja, zeg afzetters. Bedankt. Even later. Ziezo, gedaan met deuren en trappen vanuit de toekomst. Ik ben van aanstaande maandag. Ah, laat hem mij nog! Ik ben het Rode Kruis van de toekomst. Wanneer is dat gebeurd? Aanstaande maandag, denk ik. Sorry, ik mag niemand helpen die nog geen afplakkers gekocht heeft. Nee, ik versta dat wel. Einde.